Goedemiddag. De meeste mensen wassen op zondag een auto. Ja, wellicht is dit onze auto. Nee, moest gewassen weer. Hey, kleine. Hij last van luizen. Oh. Dus dat is een hele klus. Ja, 1 of 2 keer wassen en dan moet dat wel voorbij zijn. Ai, ja, dat is er dan ook nog. Heb je er zelf veel last van? Ja, krabben. Laatste dagen, ja. En van wie is het peertje? Van ons is het paardje. Van jullie allebei? Ja, van ons allebei. We hebben er nog 2 grote. Ja, En die staan hier achter in de wei. jullie horen bij elkaar? Ja, wij zijn een stel. Wij wonen hier. Maar dat is geen paardje waar je op gaat rijden, hè? Nee. Deze niet, nee. Nee, het is eigenlijk een gezelschapspaardje voor die grote die we hebben. Ja. Het is ook deels vast we met eentje weg zijn van die 2 anderen. Dat die andere niet alleen blijft. Dat vinden ze niet zo leuk. Ja, dan is dat eigenlijk ideaal, zo'n kleine erbij. Want paarden zijn echt gezelschapsdieren. Ja, dat klopt. Ja. En wat voor ras is deze? Dit is gewoon een Shetland pony. Ja. Een Shetlander van 8 maanden. Dus hij wordt nog wel een stukje groter. Hij is nu nog heel klein. Hoe heet die? Kruimeltje. Kruimel. Ja. Kom maar, Kruimel. Ja, dat is te bekend. En dan hebben we nog 2 quarter horses. Die zijn geschikt voor de western paardensport. Ja, dat zijn Dus, die paarden die zo snel om een ton heen kunnen draaien en zo. ook, En, ja, dat is een van de disciplines binnen de sport, ja. maar dat doen jullie ook allebei? Nou, 1 paard, Luna, daar rij je cutting mee. Dat is dus met koeien. En ja, die andere heeft een blessure gehad. Dus die rijden wij vooral buiten. Ja, voor Maar buitenritten. jullie rijden allebei? Ja. Maar dan moet je verdraaid goed kunnen rijden voor die disciplines, hè? Ja, daar gaat wel heel veel tijd en energie in zitten. En training van het paard ook, ja. En ja, samen rijden wij veel buiten, vinden we gezellig met z'n tweeën. Hebben jullie elkaar ook leren kennen door de paardensport? Nee, dat niet. Nee, ik ben ermee begonnen. Ik had al 1 paard. En ja, toen wij een relatie kregen, ja, hij had dan al de hond. Wij hebben ook nog een Duitse herderhond. En dus ja, we houden allebei heel veel van dieren. Dus op die manier wel dat we dan gelijk een klik hadden. Dat het snel past, ja. Ja, dat het snel paste. En ja, toen kregen we een relatie, samenwonen. En toen zijn we voor een tweede paard gegaan. En sinds oktober vorig jaar hebben we dan hierachter dan 2 weien en daar hebben we de paarden nu. Want voorheen stonden ze op pension. Ja, op een manege eigenlijk. Nou, dat is een hele vooruitgang dus. Ja. Want dat is hier vlakbij, hierbij? Ja, dat is hier aan de overkant eigenlijk. Nou, ja. Ideaal dus. Ja, lekker dichtbij inderdaad. Hey, maar is cutting, is dat niet ook met lasso? Nee, dat niet. Nee, dat is eigenlijk, ja, je scheidt een kalf van de groep, van de kudde. Dat kalf wil terug naar de kudde. En jouw paard, ja, je moet eigenlijk ervoor zorgen dat het kalf niet terug kan naar de kudde. En het paard wordt eigenlijk beoordeeld op zijn ja, manoeuvres, zeg maar. En ja, het is eigenlijk de bedoeling dat het paard het zelf doet, zeg maar. Dat je niet te veel stuurt daarin. Ja. Lijkt me een heel lang leerproces. Ja. En normaal gesproken zou je zeggen van een kalf hoort in de kudde. Waarom moet je het dan van de kudde scheiden?
Ja, dat is een van de disciplines. Ja, ik weet het ook niet precies waarom dat zo is ontstaan. En wat zijn andere disciplines bijvoorbeeld? De reining bijvoorbeeld. Dat is met vooral veel sluitstops maken en het spinnen. Sorry, sluitstops? Dus sluitstops. Dus dan gaat de achterhand je gaat heel hard in galop, je maakt snelheid en het paard Dan zetten ze een achterste poten, zetten zo. Dat is echt de achterste benen. De noodstop is dat, ja, hè? Klopt. Ja, echt heel hard op de rem, ja. En dat andere? Het spinnen. Spinnen? Ja, heel hard ronddraaien eigenlijk, ja. Lijkt me superleuk. Ja. Het is heel anders dan dressuur, ja. Maar het schept denk ik wel het schept denk ik wel een hele bijzondere band ook tussen jou en het paard. Ja, je moet elkaar echt kunnen vertrouwen inderdaad. Ja, dat klopt. Hebben jullie allebei een eigen paard of rijden jullie op allebei? Het zijn onze paarden, maar hij heeft wel een lichte voorkeur voor eentje om daarmee ja, dat klopt. mee te gaan rijden. Ik heb nog niet veel op die andere gereden. En die is wel iets sneller en wat wilder, zal ik maar zeggen, dan... Ja, een pittige paardje. Ja. Zo wil ik eerst iets meer ervaring hebben voordat ik daarop ga. Ja. Is Kruimel nou onrustig vanwege Het wassen. Nee, dat niet wassen vindt vanwege hij, het geluid. Nee, dat wassen vindt hij niet fijn. Nee, het is ook de eerste keer wassen eigenlijk. Ja, hij is nog heel jong. Ja. En hoe vaak moet hij gewassen worden voordat hij van zijn luis af is? Nu 1 keer en over 10 dagen nog een keer. Ja. Maar het is eigenlijk een veel voorkomend kwaaltje bij de Shetland ponies, de luizen. Ja, ze zitten gewoon in het gras en dan... dikke vacht. Ja, dikke, warme vacht inderdaad. Daar houden luizen ook wel van. Dus... Is het een hij of een zij? Een hij, het is een hengstje nog, ja. Dus hij heeft gewoon jeuk. Ja, hij heeft jeuk, ja. Hij heeft jeuk, ja. Dus net met de slang, dat vond hij wel lekker. Maar ja, nu heeft hij zoiets... Het is klaar. Het is klaar, ik wil terug naar de wei toe. Ja. Maar moet je hem nog droog maken of borstelen dadelijk? Of moet dit gewoon intrekken? Ja, intrekken, ja, opdrogen inderdaad. Ja. En dan ga je gewoon over de straat richting de wei? Ja. Ja, met hem wel. Met de grote, meestal in de aanhanger dan, maar... Het is maar een klein stukje lopen, dus... Ja. Maar daar gaat natuurlijk enorm veel tijd in zitten. Ja. Paarden. Dus vandaar ook dat het fijn is dat het een gezamenlijke hobby is. Want anders zie je elkaar natuurlijk heel erg weinig, omdat het heel veel werk is. Ja, vooral als je de verzorging helemaal zelf doet van de paarden. Dus tijd voor andere hobby's is er niet echt? Nee. Minder. Ja, een stuk minder. Ja. Jij zegt minder, had je nog andere hobby's dan? Ja, mountainbiken, maar dat staat nu wel een belachpitje inderdaad. Maar ja, van de andere kant vind ik het ook niet heel erg. Vriend. Nee. Wat Gerard? Ja, dus... Och, jongen. Dit is hem wel klaar nu, hè? Ja. Hij is er klaar mee. Nu is het goed. Nu is het goed. Ja, dat kan ook nog. Misschien moet ze hem gaan leren halen. We hebben niks lekkers voor hem, hè? Nee, ik heb geen wortel of Geen zo. snoepjes? Ja, we hebben toch wel wat brokje, ja, gewoon wat eten of niet? Ja, wel wat eten, ja. Heb je wel wat rustiger, denk ik. Ja, ik zal het eens pakken. Ja, steek een hapje eten. En hoe lang hebben jullie hem nou? Deze, ik denk een klein halfjaartje. Ja, nog niet eigenlijk. 3-4 maandjes. En waar komt hij vandaan? Ja, hele goede vraag. Ik kan me even niet meer herinneren waar we hem opgehaald hebben. Het was een half uurtje rijden, volgens mij bij Weert in de buurt. Dus gewoon bij mensen, iemand wat op een kleine schaal volgt door mij. En die had een paar jongen, een paar veulens. Toch, die had er meerdere, hè? Of niet? Ja, een paar, inderdaad. Kijk eens, ja. Kijk eens. Kijk. Nu is alles weer goed.
fabriek maar op, hè. Goed zo. Ja, kruimel gaat voor de kruimels. Ja. Ja, hij is ook echt, hij ruimt is ook de ook- kruimels van de ja. grote paarden op. Ja, vandaar ook eigenlijk kruimel, ruimt alles op. Hey, had ik nog niet gevraagd, doen jullie ook wedstrijden? Nee, Niet? dat niet. Nee. Ook geen ambities? Nee. Ik vind eerlijk gezegd buitenrijden het leukste. Vorige week zijn we de hei op gegaan in Brunsum bijvoorbeeld. Ja, dan kun je echt lekker een paar uurtjes lekker lopen. Hartstikke rustig, de paarden vonden het heerlijk. Ja. Dat was wel voor herhaling vatbaar, toch? Ja. Jullie zijn buitenmensen, hè? Ja. Ja, dat is wel heerlijk. Ja. Ja.